Ja, Fries is voor mij mijn taal, zeg maar. Ik spreek een protte Fries met vrienden en bekenden. Dus ik heb een Nederlandse vrouw getroffen, dus thuis is het tegenwoordig meer Nederlands. Maar wel Fries, ik opvoeden steeds, maar ik kom zelf uit werk hier, dus dat is een Fries dorp. Dus ja, het is 80% in omgang met vrienden en familie is toch Fries wat er sprutsen wordt. Ik denk dat 80% van de mensen in ons bedrijf Fries praat en ik goed Fries communiceren kan. Het is vooral in de bedrijven in Heerenveen en Drachten denk ik nog belangrijker dan in Ljouwert. Alhoewel Ljouwert ik al een protte Fries sprutsen wordt. Nou ja, voor u is het bij eventueel een selectie van het personeel, nou ja, zullen wij dat toch wel mooi. De mensen die zich redden kennen met het Fries is voor u toch best wel belangrijk. Het is net een prioriteit, maar het is wel makkelijk en mooi meenemen als ze zich daar goed maar redden kennen. Met toch ook een protte Friese klanten die we hebben, dus nou ja, dan is het in ieder geval een pre dat ze het verstaan kennen. Het is net zo dat we zeggen van we willen alleen nog Friese mensen hebben. Nee, dat is ja, zo breed is het denk ik net in onze branche. Dus ja, je moet gewoon de goede mensen hebben. En binnen 2 mensen en even goed en die ene het Fries, dan neemt hij zeker dat heeft wel voorkeur voor ons dan. We binnen, nou ja, als bedrijf zijn een echt Fries bedrijf denk ik. We zitten al in Friesland. Dus, maar net dat we zeggen van nou, we maken reclame van het Fries. Dat is net zo. Don't heap this place on me.